سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Verleden tijd. Deel 2. Verleden tijd. 2. تیره زمانه دوهمه برخه. Moest je een ziekenauto roepen? Moest je een ziekenauto roepen? آیا تاسو باید امبولانس ته زنګ وهلی وای؟ Moest je de arts roepen? Moest je de arts roepen? آیا تاسو باید ډاکټر ته زنګ وهلی وای؟ Moest je de politie roepen? Moest je de politie roepen? آیا تاسو باید پولیس ته زنګ وهلی وای؟ Heeft u het telefoonnummer? Zojuist had ik het nog. Heeft u het telefoonnummer? Zojuist had ik het nog. آیا تاسو د تلیفون شمیره لرئ؟ ما یوازې دا درلوده. Heeft u het adres? Zojuist had ik het nog. Heeft u het adres? Zojuist had ik het nog. آدرس لرئ؟ ما یوازې دا درلوده. Heeft u de plattegrond? Zojuist had ik hem nog. Heeft u de plattegrond? Zojuist had ik hem nog. آیا تاسو نقشه لرئ؟ ما یوازې دا درلوده. Kwam hij op tijd? Hij kon niet op tijd komen. Kwam hij op tijd? Hij kon niet op tijd komen. آیا هغه په خپل وخت راغلی؟ هغه نشي کولی په خپل وخت راشي. Vond hij de weg? Hij kon de weg niet vinden. Vond hij de weg? Hij kon de weg niet vinden. آیا هغه لاره پیدا کړه؟ هغه لاره ونه مونده. Begreep hij jou? Hij kon mij niet begrijpen. Begreep hij jou? Hij kon mij niet begrijpen. آیا هغه تاسو پوهولی شوی؟ هغه زه نشم پوهولی. Waarom kon je niet op tijd komen? Waarom kon je niet op tijd komen? ولې په خپل وخت نشئ راتلی؟ Waarom kon je de weg niet vinden? Waarom kon je de weg niet vinden? تاسو ولې خپله لار ونه شوی موندلی؟ Waarom kon je hem niet verstaan? Waarom kon je hem niet verstaan? تا ولې هغه نشو پوهولی؟ Ik kon niet op tijd komen omdat er geen bus reed. Ik kon niet op tijd komen omdat er geen bus reed. ما نشو کولی پر وخت راشم ځکه چې هیڅ بس نه راته. Ik kon de weg niet vinden omdat ik geen plattegrond had. Ik kon de weg niet vinden omdat ik geen plattegrond had. ما نشو کولی چې لاره ومومم ځکه چې له ما سره نقشه نه وه. Ik kon hem niet verstaan omdat de muziek zo hard stond. Ik kon hem niet verstaan omdat de muziek zo hard stond. ما نشو کولی چې هغه وپوهوم ځکه چې موزیک ډېر لوړ و. Ik moest een taxi nemen. Ik moest een taxi nemen. زه باید ټکسي ونیسم. Ik moest een plattegrond kopen. Ik moest een plattegrond kopen. زه باید یوه نقشه واخلم. Ik moest de radio uitzetten. Ik moest de radio uitzetten. زه باید رادیو بنده کړم. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Verleden tijd. Deel 2. Verleden tijd. 2. تیره زمانه دوهمه برخه. Moest je een ziekenauto roepen? Moest je een ziekenauto roepen? آیا تاسو باید امبولانس ته زنګ وهلی وای؟ Moest je de arts roepen? Moest je de arts roepen? آیا تاسو باید ډاکټر ته زنګ وهلی وای؟ Moest je de politie roepen? Moest je de politie roepen? آیا تاسو باید پولیس ته زنګ وهلی وای؟ Heeft u het telefoonnummer? Zojuist had ik het nog. Heeft u het telefoonnummer? Zojuist had ik het nog. آیا تاسو د تلیفون شمیره لرئ؟ ما یوازې دا درلوده. Heeft u het adres? Zojuist had ik het nog. Heeft u het adres? Zojuist had ik het nog. آدرس لرئ؟ ما یوازې دا درلوده. Heeft u de plattegrond? Zojuist had ik hem nog. Heeft u de plattegrond? Zojuist had ik hem nog. آیا تاسو نقشه لرئ؟ ما یوازې دا درلوده. Kwam hij op tijd? Hij kon niet op tijd komen. Kwam hij op tijd? Hij kon niet op tijd komen. آیا هغه په خپل وخت راغلی؟ هغه نشي کولی په خپل وخت راشي. Vond hij de weg? Hij kon de weg niet vinden.
Vond hij de weg? Hij kon de weg niet vinden. آیا هغه لاره پیدا کړه؟ هغه لاره ونه مونده. Begreep hij jou? Hij kon mij niet begrijpen. Begreep hij jou? Hij kon mij niet begrijpen. آیا هغه تاسو پوهولی شوی؟ هغه زه نشم پوهولی. Waarom kon je niet op tijd komen? Waarom kon je niet op tijd komen? ولې په خپل وخت نشئ راتلی؟ Waarom kon je de weg niet vinden? Waarom kon je de weg niet vinden? تاسو ولې خپله لار ونه شوی موندلی؟ Waarom kon je hem niet verstaan? Waarom kon je hem niet verstaan? تا ولې هغه نشو پوهولی؟ Ik kon niet op tijd komen omdat er geen bus reed. Ik kon niet op tijd komen omdat er geen bus reed. ما نشو کولی پر وخت راشم ځکه چې هیڅ بس نه راته. Ik kon de weg niet vinden omdat ik geen plattegrond had. Ik kon de weg niet vinden omdat ik geen plattegrond had. ما نشو کولی چې لاره ومومم ځکه چې له ما سره نقشه نه وه. Ik kon hem niet verstaan omdat de muziek zo hard stond. Ik kon hem niet verstaan omdat de muziek zo hard stond. ما نشو کولی چې هغه وپوهوم ځکه چې موزیک ډېر لوړ و. Ik moest een taxi nemen. Ik moest een taxi nemen. زه باید ټکسي ونیسم. Ik moest een plattegrond kopen. Ik moest een plattegrond kopen. زه باید یوه نقشه واخلم. Ik moest de radio uitzetten. Ik moest de radio uitzetten. زه باید رادیو بنده کړم. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!